Dit is hobby. Dit is een prachtig tijdverdrijf. Ach jasje, dat begint in de tijd mijn tuin. En hij wat griet en wat grappels en dan denk je, nou ja, een tuintje is ook met een tuintje. En dan ben je zo gauw kleren. En als je er een aardigheid aan hebt, dan denk je, maar koop ik wel wat groter. Dus dan denk je, nou, steek je loon. Nou, dat doe ik aan dit te kepen eens een keer. En ik dacht, dat is wel wat. En ben je wat een rappelliter? Jazeker. En ja, och, ja, je bent van een harde stempel natuurlijk. Dus een keer of 4 in de week hier appels eten, ja, dat doen we zeker. En nou ja, misschien niet 2 keer wat oors. Maar verder, ja, als je een goede appel hebt, dan wil je wel 2 keer thuis warm eten. Zeggen niet die jou er nou van. Maar ja, je moet het waarderen kennen. Dat is hem. Maar als je dit al hier opkrijgen willen, dan mag ik wel 2 keer daar zo'n hier appels. Ja, dat doen we dan zo nou en dan ik. Maar we hebben een grote familie en wat kennissen. En nou ja, zulke man, die ben ik hier appelieters. Nou, dan gaat dat toch wel aardig. Die pasta en pizza, daar ben wij net zakkapot van, nou. Ja, dat is een keer. Dochter vroeg, oh, ben je het aardappels zoeken? Ik zei, ja. Oh, dan treffen we het. Ja, nou kijk. En hoe smaakt je ze? Best. Prima. Geen net beter. Ja, heb je maar een paar regen. Maar ook zoek ze een betere een lekkerder tafelaardappel dan uit Riet. Vind je binnen Nederland niet. Ik wil geen reclame maken, maar zij is het wel. Hij moet wel wat appels met hebben. Ja. Maar, zie je dat wel maar? Nou, ja, dat weet ik. Het riekt het naar omkoping, nee wel. Baudet die deed ook reisjes. Ja, en die houdt dat ik net terug dat hij dat doet. Ja. Het is wat PR, nou, dat moet ik kennen. Een lekkerder tafelaardappel dan uit Riet vind je binnen Nederland niet. Ik wil geen reclame maken, maar zij is het wel. Nou, dit is gewoon keiharde reclame dit. Hè. Nou, dat is net de bedoeling, man. Dan ben ik ze samen kwijt.